Het publiek zocht het hele seizoen al dat er één parcours is dat ontsprekkende resultaten del zet. En hoopt het misschien wel een beter wit niet dat er verhoring komen zal. Bij LKC op Zonneborg stiert datzelfde parcours in de hele finale. Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en Daniel Isger. Maar ze hebben het lastig zien de ingangsgekter van Vlienier. Jan Dirk de Groot, Reense Pieter Hiemstra en Pier Piersma. 4 om jouwer en uit deze boppenslag van Reense Pieter Hiemstra is het Skjenne Sois. Gert-Anne van der Bos. Pier Piersma. En dan gaat die bal Bobber alles in en dat betekent dat het 5 eerst een gelijk is. Gert-Anne van der Bos. Voorin bij Reense Pieter Hiemstra rekken die bal net lekker een liets keertje. Het bedoel van Gert-Anne van der Bos won al 5 keer dus. En dat wie in de eerste cyclus. De laatste paar weken gaat het wel eens maar hun mis. Daniel Isger dan, achterin bij Pier Piersma. De bal trok het midden. En dan kan er nog geretourneerd worden. Trok Gert-Anne van der Bos 2 hele lietse keertjes. Reense Pieter Hiemstra. En die bal die komt correct boeten de krieten. En dat betekent dat het Skjenne 2 is voor het doel van Gert-Anne van der Bos. Dan Jan Dirk de Groot. Hij had de vorm dit hier nog net helemaal te pakken. En ik deze bal liet Daniel Isger wezenlijk rennen. Hij zielt oer het perk heen en daar mooi Skjenne fjouwer. Op een ei Jan Dirk de Groot. En op een ei gaat die bal boeten. Goed jongen, terug Daniel Isger. En zo gaat het in een weer hut Skjenne Sois. Jan Dirk de Groot. Voorin betekent Triemstra. Maar die bal komt er net doorheen. Die kan inkwarten worden, maar wel heel briekrekker terug. Jan Dirk de Groot. Een keertje bij de middellijnen. En Jan Dirk de Groot baalt een beetje van zijn optreden in dit laatste eerst. Gert-Anne van der Bos. Maakt het hij het dan uit? Nee, hij brengt de bal eerst nog een keer boeten en daarmee wordt het 6-2. Gert-Anne van der Bos. En dan de zitbal. En dus staat het parcours in de finale. En daarom voldoen ze onder verwachtings. Het parcours van Jan Dirk de Groot bloot op 1 overwinningsteen in Stiers. Het ziet hun jood correct net mooi. Nee, dat is zo. Nee, 4 weken gelijk in we er. En dat ja, spietig. Ja. Ik krijg iets te volle foutjes, zeg maar, onder opslagen en iets te lietse keertsen het laatste eerst. Ja, dan kost hij de kop. Ja, want ja, je binnen het parcours wat hun clubje kent. Ja, ze gaan al een paar keer vaker verloren, maar ja, als wij echt een beetje door wat we doen kennen, dan ja, ben wij er wel in van. Ja. Het slaagt het bij je dit seizoen nog net helemaal. Nee, het slaagt nog wat aan ja. Ja. Dat is eigenlijk, ja, zelf ben ik nog net super fort. Nou, zei Joe, dan zit het er een beetje om. Hè. Dus, ja, het komt er wel, ja. Tegenstander in de finale binnen Johan van der Meulen, Volker van der Wij en Marten Veenstra. En de laatste keer zo merker is krek op tijd. De stand is 4 om het waar van Gert-Anne van der Bos en 6-4 van het parcours van der Meulen. De opslag van Gert-Anne van der Bos. En dan kent Volker van der Wij die bal net goed rijden, zodat Gert-Anne van der Bos retourneert kent tot vader keert. Dat betekent 6 gelijk. Het is zaak voor het parcours van der Meulen om dit bordje te pakken en er nog een finale van te mooi zien. Maar dan wordt de bal door Marten Veenstra te laat trekken en shit die bal kweer. En dat betekent 4 om het waar. En dan is de situatie hopeloos. En dan rit het parcours van der Bos uit naar 6-2 in het volgende eerste joggen Tissemansies. En dan moet Johan van der Meulen opslaan. Brengt de bal bij de man dat er net wezen, maar tegen Triemstra. Hij slaat hem op. De 6e vrije formatiewinning van dit parcours. En ze liet je weer rond te wezen. Nou, een liets dipje. Inderdaad, wat foutjes van uzelf. En ja, die jongens die het zinnigs keert, die keert ze dan op dat moment wel even goed. Ja, dan kennen wij er gewoon heel simpel aan. Ik bedoel, als we net doen wat we kennen, dan wordt het voor uzelf ook heel dreig. En de terugtekening van de Rengersdooi weer Gert-Anne van der Bos. Ja.